Tjeerd Bruinja is sinds 2019 de dichter des Vaderlands. De zevende dichter des Vaderlands werd gekozen door een benoemingscommissie van kenners en dichters. Hij zal tot en met eind volgend jaar gedichten schrijven bij nationale gebeurtenissen en optredens als ambassadeur van de poëzie. Hij heeft inmiddels 12 dichtbundels op zijn naam staan en trad op van Peru tot Zimbabwe. 5 jaar lang schreef hij gedichten voor het radioprogramma Dit is de Dag. Speciaal voor het Bach-festival schreef hij een nieuw gedicht. Ontvangen met warmte, hier is hij, Tjeerd Bruinja. Licht. Schaduw kwam eerst, toch? Wild licht wil bos als schacht, wil schoot als bad, lacht sluw om wat. U dacht licht tocht, licht lacht, licht schudt uw blad, duwt lot, dist macht, bloost u schuw, licht lacht. U dacht licht wit, wit blust, wit wist, schaduw talm, schaduw wacht, lot mist, lot tast, uw mal bid blits. Bid chaos, slacht bast. Schaduw talmt, schaduw wacht. Huwt licht, huwt bast. Lichtloos, wil schoot. Wild bos, lacht licht. Dood licht, lacht schuw. Lacht licht, om wat? Dat is het gedicht dat ik schreef. En ik zal het straks nog een keer voorlezen en dan er iets over vertellen. Want u denkt misschien, wat is dit allemaal? Krijgt u straks te horen. Ik lees eerst nog een paar andere gedichten voor. En u heeft misschien een gedicht in het boekje gezien, het programmaboekje. Dat ga ik aan u voorlezen, maar ik lees het in de oorspronkelijke taal. Dus als u wil weten wat er staat, dan moet u het boekje er even bij pakken. Voelt een beetje als een kerk uit het liedboek. Mooie vogeltjes erbij. Guess that all fast like it. Elk wat dat ik bij die del lees, aan de groene voor je voeten is een wat te volle. Het koor, guess, daaronder krijgt meer, krijgt wier van de man het lijkt een dij. Nou wacht je op de zin en hoor voor de moel en hoor voor de grap. Wacht je op het krijgt meer, guess, like it. Shut me on. Kom oorijn, laak het, laak het, laak het. Elk wat wier, wat laak het bliert als een beter dan het opmak is. Laak het krekt meert en glijt, krekt meert en bliert, laak het gers met de hoorn op de moele. En elk wat, dat ik skilk skim besef bij die delees, op het nije gers en voor een jure voeten, is een witte volle dat laak het en leidt jezelf. En ja, het leek me leuk om die muziek van het Fries te laten horen. En dat ga ik nu nog een keer doen, maar dan op een andere manier. Ik lees nu de vertaling tussendoor. Ik ben als dichter, ik ben heel erg geïnteresseerd in muziek. Ik heb gewerkt in de klassieke muziekwinkel. En voor mij, ik zoek naar nieuwe melodieën in poëzie. Niet alleen maar naar betekenis. Dat is voor mij een beetje te weinig. Trouwens, een melodie heeft gewoon betekenis. Dus wat klets ik nou? Dit gedicht gaat over Simpson. Simpson was een zoete kou en in de Fries is een zoete kou een zwiertbekje. Mijn lichaam is de stoel, mijn lichaam is de stoel. Voor de klok die in mij hingt, voor de klok die in mij hangt. De klok is de stoel voor tijd, de klok is de stoel voor tijd. Die in haar hingt, die in haar hangt. De tijd is de stoel voor het begin, de tijd is de stoel voor het begin. Dat in haar del plofte, dat in haar neer plofte. Het stof dat opvlucht uit de zitting, het stof dat opvliegt uit de zitting, maakt ruimte, maakt ruimte. In die ruimte kon het vertellen niet eindzetten. In die ruimte kon het vertellen een aanvang nemen. In het vertellen kwam een klok. In het vertellen kwam een klok. 300 jakhalzen vong Simpson, 300 jakhalzen ving Simpson. Stut on stut boener ze en zette heel tijd in je fakkel. Staart aan staart bond hij ze en zette steeds een fakkel tussen twa stutten in,
Tussen twee staat er in. In die ruimte kon bangen beginnen. In die ruimte kon het bangen beginnen. In het bange hing het een lulke klok. In het bange hangt een boze klok. Simon jaagt zijn jakhalzen het noord in. Simpson jaagt zijn jakhalzen het graan in. Mijn baan de fakkels onternet met brandende fakkels, omdat hij niet bij een vrouw wijzen mocht, bij een vrouw mocht zijn. Hong in dat noord een warme klok, hing in dat graan een warme klok. In een hoes dat je niet leidt, in een huis waar geen eten ligt, hoeft je een deur op slot, hoeft geen deur op slot. In de schoot van een vrouw, in de schoot van een vrouw, in een hongerig hoes, in een hongerig huis, in een onvrij loon, in een onvrij land, kan de zin waaksen die klinkt, kan de zin groeien die klinkt. En ter moorden kroept, en door muren kruipt, of om een pielde krollet, of om een piraar krult. Waar het net leuwen wil, wie niet wil geloven, moet maar vielen, moet maar voelen. Heren, maak ze mij de hand heet. Heren, maak mij de handen heet. Voordat ik dat eerste gedicht nog een keer voorlees, lees ik een ander gedicht dat ik eigenlijk ook hiervoor schreef. Ik schreef een gedicht, ik vroeg of ik bij een specifiek onderdeel een gedicht mocht schrijven. Dus heb ik bij het stuk dat u straks gaat horen van Anne Maatje, ze zit daar, heb ik een gedicht geschreven. Zij liet zich inspireren door een clavicymbal concert van Bach in D mineur, als ik het goed heb. En dat heb ik beluisterd. En dat deed ik vorig weekend. En tegelijkertijd had een vriend van mij, Jerry Afrië van Kick-Out Zwarte Piet, een dreigbrief ontvangen. In die dreigbrief werd hij voor van alles uitgemaakt. Maar ze zeiden ook, wij weten waar je kind en waar je vrouw wonen. En er werd ze echt gedreigd met dat ze gingen pakken. En daar moet hij mee leven. En al die tijd wilde Rutte niet met hem praten. Heel eigenaardig. En ik wilde al heel lang iets over Black Lives Matter schrijven, maar ik ben zo wit als me kan en ook nog eens een Fries, dus dat ligt lastig. Maar ik luisterde naar die muziek en mijn vriend werd bedreigd, dus maakte ik dit. Het heet, ik geef het je zwart op wit. Morgen wordt heel Nederland wakker met paars kroeshaar op de kop. In ieder paspoort is de Nederlandse door een willekeurige andere nationaliteit vervangen. Probeert iemand het Wilhelmus te zingen, dan komt er onbedoeld in vloeiend Frans, de Marseillaise of de Internationale uit in vloeiend Ghanees of Papiaments. Licht ongemakkelijk stellen mensen zich over de heg of op de stoep herhaaldelijk voor aan hun buren. Hun nieuwe namen onmogelijk te raden met hoofdletters, leestekens, getallen en emojis verplicht op onlogische plaatsen. Ze krijgen het zwart op wit. In de trollenfabrieken van Rusland raken medewerkers overspannen door irritatie bij en geschaamd over hun gehakkel. Enkele springen zelfs uit ramen. Steenhouwers van grafstenen zitten overspannen thuis. En ondertekenaars van dreigbrieven schieten in de lach als ze herlezen wat ze gisteren voor belachelijks hebben geschreven. Maar vandaag is het nog niet zo ver. Dus moeten we de paden op, de lanen in, met flinke pas, stralende kraalogen en blijde zin. Dank u. Ja, wij moeten in actie komen. Niet meer mensen vragen hoe het is om anders te zijn, maar ons verdiepen. Gaan lezen, kijken wat wat andere mensen ervaren. Dat is een les die ik leer. Als ik kijk hoe ik vroeger dingen zei, dan klopt daar helemaal niks van. Terug naar het gedicht dat ik hiervoor schreef, voor deze compositie. De uitvoerders hadden ook volgens mijn Canto Ostinato ooit gespeeld, daar kreeg ik een linkje van. Dat stuk kende ik goed. En ik heb ook opgetreden met Polo de Haas, die dat stuk ook speelt, dus ik heb dat vaak gehoord. En Anne Maatje die vertelde dat zij componeerde aan een tafel in een kamer. En dat ze daar ook bezig was om te kijken naar de schaduw van de bomen op de muur. En met licht. En lumen noemde ze. Toen dacht ik van, ik wil een beperking. Canto Ostinato zit ook zo'n beperking eigenlijk. Of meerdere. En heel veel herhaling.
En toen dacht ik, nou, ik pak licht, schaduw en boom, die drie woorden. En uit die drie woorden mag ik andere woorden maken. En die woorden mag ik gebruiken. Dus ik heb geen E, ik heb geen N, wat heel lastig is bij Nederlands. Ik had allerlei letters, had ik niet. En ik mocht ook geen au of ui of eu, of nee, ik kon het niet eens. Maar die mocht ik ook niet gebruiken, want die klank stond te verder vanaf. En ik was nog steeds bezig met die vriend van mij. En hoe dat nou zit met racisme. Dus licht begon iets anders te betekenen. Dus dit is eigenlijk het tweede deel van dat vorige van het gedicht wat ik net voorlas. Op een hele eigenaardige manier. En de titel is Licht, schaduw kwam eerst toch. Een beetje, je zou kunnen denken, op de zoveelste dag schiep God het licht. Maar wat kwam er eerst? De schaduw of het licht? Zwart of wit? Licht, schaduw kwam eerst, toch? Wild licht wil bos als schacht, wil schoot als bad, lacht sluw om wat. U dacht licht, toch licht lacht. Licht schudt uw blad, duwt lot, dist macht, bloost u schuw, licht lacht. U dacht licht wit, wit blust, wit wist. Schaduw talm, schaduw wacht. Lot mist, lot tast, uw mal bit blits, bit chaos, slacht bast. Schaduw talmt, schaduw wacht, huwt licht. Huwt bast, lichtloos, wil schoot, wild bos, lacht licht, dolt licht, lacht schuw, lacht licht, om wat? Dank u wel. Dank u.